Op vrijdag was hij al van eminent belang voor Vitesse, Mamadou Tsongo. En vandaag vroeg in de wedstrijd prikt hij de bal. En achterin Booth. Dat was 8 minuten voor rust, dus een van de betere kansen naar Van der Brom en Tsongo. Scott Booth bij de tweede paal. Martijn Reuser, Maglas komt naar de eerste paal. De vocht is goed bij de tweede paal. En dan gaat de bal er schitterend in. Van de voet van opnieuw Mamadou Tsongo. En aan zijn reactie te oordelen, bedoelde hij het zelf ook als een voorzet. Zoals iedereen, inclusief Wilco de Vocht, had begrepen. Maar de bal zeilt via de verste paal het doel in. En zo staat Vitesse 18 minuten voor tijd. Plotseling op een marge van 2 doelpunten voor. Zoek naar Maglas. Daartussen zat al Kulshof. Reuzer. Laros plotseling als een duveltje uit een doosje. Daar bal bij de tweede paal gelegd. En Tsongo, goede redding. De eerste van de wedstrijd van Boskamp. Nog steeds Tsongo, maar dan blijkt het te moeilijk. De verrassing zat ook bij Laros, die daar plotseling bij de achterlijn opdook. En Tsongo komt de bal goed naar de grond.